Hallo en welkom bij Borne in Beeld, het programma met het grote en kleine nieuws uit Borne. Deze week stond in het teken van carnaval. RTV Borne ging vroeg op pad en interviewde de voorzitter, die druk bezig was met de voorbereidingen van de optocht. We staan hier bij Walter Kok en dat is de voorzitter van de optochtcommissie. Meneer Kok, goedemorgen. Gaat alles goed? Goedemorgen, ja. Op dit moment zijn we bezig met de voorbereidingen van de optocht. Zoals u ziet is het goed weer. Waar gisteren nog wel een heikel punt was, waar we toch regelmatig het weersverwachting in de gaten houden met harde wind voor een stukje veiligheid. De jongens zijn botjes aan inzetten op dit moment. Dat betekent dat de startnummers worden gedaan. We zijn in het dorp geweest waar we het terras van Bakkebad verwijderd hebben om met de wagens door te kunnen. De dranghekken gaan op de plek. Ja, zo heel langzaam komt alles op de rol. En hoeveel deelnemers verwacht u vandaag? Aantal deelnemers weet ik zo niet uit mijn hoofd. Dan moet ik mijn collega's aankijken. Ja, er zal tussen de 1550 of zo aan deelnemers wat toch echt wel meeloopt in de optocht. We hebben op dit moment bijna 1200, hoor ik net op de achtergrond. Op dit moment hebben we zo ongeveer 80, 85 startnummers. En verwacht u veel publiek? Ja, het weer is goed. Dus ik neem aan dat het weer echt wel dat de mensen daar goed op afgekomen. Volgens mij heeft u een hele drukke dag vandaag, dus ik ga u niet verder ophouden. Dank u wel. Heel veel plezier. Graag. Zaterdagmiddag trok de carnavalsoptocht door Borne. Een beetje regen kon de pret niet drukken. Maar liefst 85 deelnemende wagens en gezelschappen maakten er een bonte stoet van. Daarmee was de carnavalsoptocht weer een groot succes. Eentje moet de eerste zijn, hè? Ja, precies. Bent u er helemaal klaar voor? Helemaal, helemaal. Het kan niet meer stuk. Ja. Ik geniet ervan. Elk jaar opnieuw. Ja. En vooral als er een beetje publiek meewerkt en mooi weer is, is het zo grandioos mooi. Als je dat gemist hebt in je leven, dan is het niks. Ik was niet kunnen voorzien dat het jaren later zou uitgroeien tot een van de grootste en succesvolste hotels in Nederland. U let wel op de weg, hè? Ja, ik let op de weg. Ja. Nee, maar ja, wat druk hier hè, in Borne. Ja, is mooi. Het was gezellig. Weken werk heeft erin gezeten, maar ze zijn dan ook dolblij met het resultaat. Adjudant Martin woont ook pas sinds 2014 in Hedmen. Hij was onbekend met het carnaval, maar na dit jaar zal dat wel anders zijn. Volleybalvereniging Apollo. Het is voor hen de eerste keer dat ze meedoen. Het idee is ontstaan tijdens een gezellig feestje. Kom maar bij ons aan de kraam schudden. René Moshuis en Christel Monnik. René doet al jaren mee als ex-prins, maar hij wilde nu wel eens een keer wat anders. Het is verschrikkelijk dit. Ja. Een onmunige kraam. Een onmunige pruddel. Natuurlijk bijhoort. Ja, en met carnaval vliegen wij uit. Ja, onder de gekleurde paraplu's, maar minstens even gekleurde jurkjes. De loopgroep, de dames van de Melbulkers. Ja. Mag ik even bij u onder de paraplu lopen? Ja, zeker mag u dat. Ja, want het regent, hè? Ja. Ja, je bent goed voorbereid, hè? Ja, wij zijn zeker goed voorbereid. Staat leuk, toch? Allemaal dezelfde paraplu. Ja. Wat is er leuk aan om hier mee te lopen? Optocht is altijd gezellig. Hoort bij de carnaval. Zaterdag is een leuke, lange dag voor de hele vereniging. Maar wel een van de mooiste dagen. Tim is assistent trainer bij D1. En dat alles dus onder het motto, als je maar één ziet, dan ben je de rest kwijt. Wat vind jij van carnaval? Ja, vind ik wel leuk, want kan je naar carnavalsoptochten kijken. En dan de wagens zijn altijd wel mooi. Want ook Gerard is jarig vandaag. Hij wordt maar liefst 62 jaar. Gerard, van harte gefeliciteerd. Het houdt de gemoederen bezig. En deze groep heeft dan ook wel heel veel aanbiedingen gehad in de omliggende plaatsen om mee te doen in hun optocht. Gaat goed? Ja, gaat prima. Ook wel heel veel aanbiedingen gehad. Ja, een beetje zwaar wordt het, maar het is te doen. Maar ook hij wilde dit jaar wel eens een keer wat anders. En zijn buurt, die altijd maar als dorstige toeschouwer. Het heeft vele pleisters gekost, maar de lol was er niet minder om. Wat ziet u er prachtig uit? Dank u wel, dank u wel. Wat is er zo leuk aan carnaval?
Ja, dat is inkrent. Ja, dat is gewoon gezelligheid met elkaar, hè? Gek doen. Gek doen. Ja? Ja. Wat gaat u allemaal nog doen aan gek doen? Gewoon feest vieren, anders niet. Goedemiddag. Waarom wil jij applaus hebben? Nou, fluiten is verboden, dus we hebben ronde 1, applaus. Ja? Ronde 2 is het kussen en ronde 3 is het zwaaien. Dat mag wel. Okay. Je mag elkaar niet meer nafluiten, maar applaus en klappen en kussen mag nog wel. Ja, kussen mag wel. Zeker weten. Ja, zo doen dan. Doe maar. Ja. Dank u wel. Wat een prachtige brandweerauto. En die wordt bestuurd en begeleid door de broertjes Renzo en Tristan. En zij zijn 6 en 8 jaar. Rij jij helemaal zelf? Met Tristan. En mama loopt een beetje bij. U zegt het maar. De zorgkids die staan voor u klaar. Alle 3 8 jaar oud. Zij doen ook voor de eerste keer mee. Ook een groep vrienden. Ze doen voor de tweede keer mee. En ze zijn een beetje laat begonnen, maar ze zijn erbij en dat is wat telt. En koning Bas, die wordt begeleid door zijn adjudanten Frank en Sieber. Wij komen een dagje uit Leeuwarden samen, dus wij wilden dit een keertje meemaken. En dan zien we hier de sterblazers. Voor het eerst doen ze dit jaar mee, met maar liefst 25 personen. Carnavalsvereniging de Tourblazers, die gaat onder leiding van meerdere prinsenparen. We hebben natuurlijk Jan, Willem en Michael, maar minstens zo belangrijk zijn hun jeugdhoogheden, Julian en Sander. U ziet eruit als gevaarlijk iemand. Val wel meer. Ja? Ja, leer vandaag. Raymond Hofstee maakte de volgende fotocompilatie van het carnaval.
Ook Suzanne Nijkamp verzorgde een fotocompilatie van het carnaval. De boekenwinkel in Borne heeft een nieuwe manager. Boekofiel noemt ze zichzelf. Ze voelt zich al helemaal op haar plaats in Borne. Maak kennis met Wilma de Boer. Wat bent u aan het doen? Ach joh, ik zit helemaal in een boek. Ah, dit is zo prachtig. Ik lees opnieuw Alleen op de Wereld. En deze uitgave is zo prachtig met tekeningen van Charlotte de Menton. En nou, je bent weer helemaal kind. Je bent weer helemaal met Remy bezig. Maar echt, de uitgave is zo prachtig. Het is boek van de maand. Kinderboek van de maand. Dus ja, ik ben hem weer even aan het herlezen. Ja, het begin is al heel prachtig. Ik zal even een eerste regeltje voorlezen. Dan weet je weer precies de sfeer. Remy was een vondeling. Dat had hij lang niet geweten. Tot zijn 8e jaar wist hij niet beter dan dat moeder Barberin zijn moeder was. Als hij huilde, nam ze hem altijd troostend in haar armen en nooit ging hij naar bed zonder een nachtzoen. Ja, je spreekt met Wilma de Boer. Ik ben sinds vorige week hier winkelmanager in de Bruna in Borne. Ik kom uit Zuid-Laren. Naast deze winkel ben ik ook winkelmanager in Oldenzaal en in Hoge Zand. Boekofiel, ja. Ik ben echt dol op boeken. Van jongst af aan begonnen in de bibliotheekbus. Het was nog niet een bibliotheek waar we toen woonden, van een bus langs. En dan had ik 's middags de boeken al uit die ik in het begin van de middag bij de bieb had weggehaald. Ja, zo met een paplepel ingegoten, zeg maar. En het is alleen maar meer geworden. Ja, dit is wat we nieuw hebben toegevoegd. Een heel lange wand tot achter in de winkel met allemaal knutselmaterialen. He, dus kleurpapier, kleurenveloppen, verven, kwasten, canvas doeken. Echt helemaal voor de knutselaar zijn we totaal voorbereid. En deze hoek is sowieso heel interessant. Nu staat er nog een enorme stapel dozen met boeken wat we uit gaan pakken. Maar hier komt uiteindelijk, wat ik erg leuk vind, een groot blok met tafels waar kids kunnen zitten. Kleurplaten, boeken om te lezen. Opa en oma kunnen lekker even op een stoel zitten. Dus dit wordt echt een beetje een eilandje van de winkel
Helemaal speciaal gericht voor de kinderen. Nou, boeken en kinderen, ja. Ik vind de oorsprong moet eigenlijk al heel, heel vroeg beginnen. Dat mensen dan al interesse hebben en met voorlezen de kinderen leren wat boeken zijn en wat de waarde is van een boek. Ja, vind ik echt heel belangrijk. Super, hartstikke fijn. Bedankt dat je even langs kon komen met de camera. Hartstikke leuk. Het is een hele leuke gemeente en echt, de klanten zijn allemaal zo super hartelijk. Ik ben zo blij dat ik hier mag werken. Dus iedereen is welkom. En het gaat helemaal, helemaal goed worden hier. Hart voor Sport is een rubriek van de Bornse Courant in samenwerking met RTW Borne. Samen gaan we op zoek naar de onmisbare vrijwilligers. De stille krachten die werkzaam zijn in de sportverenigingen. In deze aflevering Smash. Hart voor de Sport. In deze co-productie van RTV Borne en de Bornse Courant speciale aandacht voor de vrijwilligers. Ik ben Uuk de Vries en binnen SMESH bestuur ik de accommodatiegroep. Dat betekent dat wij dus de onderhoud van de banen, de onderhoud van de kantine, van alles, van de tuin enzovoort, dat regelen wij met onze accommodatiegroep. Ik ben bij SMESH terechtgekomen omdat ik tennissen gewoon leuk vond en ik wou er eigenlijk een sport bij. Ik schaats nogal veel, ik fiets veel enzovoort. En tennissen was wel een leuke aanvulling voor de sport eigenlijk voor mij. En ik ben nu eigenlijk zo'n kleine 30 jaar ben ik lid van SMESH. En ook een aantal jaren daarvan actief in allerlei dingen. Ik heb als kantinecommissie heb ik al gedaan, ook andere functies. Maar de laatste jaren doe ik de accommodatie met een hele leuke groep. Ook mensen allemaal van mijn leeftijd. En we hebben veel te doen, maar we hebben ook altijd erg veel gezelligheid. Dat is heel erg belangrijk. De kracht van SMESH, ik denk dat de kracht is de saamhorigheid, de gezelligheid, de leuk met elkaar omgaan. Dat is eigenlijk de kracht van SMESH. Jullie hebben daar de laatste tijd ook erg veel in geïnvesteerd, hè? Als ik zo naar de kantine kijk. Wij hebben heel veel geïnvesteerd, vooral om de gezelligheid te verbeteren. En dan wordt het ook aantrekkelijk om lid te zijn. Het is niet alleen het tennissen, het is ook een beetje het sociale gebeuren wat er omheen zit. De contacten, dus de vriendschap eigenlijk. Dat is eigenlijk heel erg belangrijk. Nou hoorde ik dat de jeugd niet het hele jaar door hier buiten speelt. Nou, de 's winters is het natuurlijk wel erg koud. En de kleine jeugd, dus die pas beginnen, die spelen dus 's winters in de hal. In de hal hier in Borne. En de grotere jeugd, nou, die kan zich wel warm lopen, die kan wel tegen die kou enzovoort, die spelen gewoon buiten wel. Maar het is vooral de kleine jeugd die dus in de hal speelt. En daar krijgen ze dus eigenlijk alleen, gaat het om de lessen. En de wedstrijden die worden dan hoofdzakelijk wel hier buiten gespeeld? De wedstrijden die worden alleen maar in het voorjaar gespeeld en tijdens de competitie. En die zijn allemaal buiten, die zijn gewoon hier op de banen. Een van de mooiste herinneringen is ook eigenlijk wel dat SMESH landelijk heel hoog is geëindigd in de competitie, in de wedstrijden. En mooie herinneringen. Ja. De gezelligheid waar je altijd weer op terug kunt kijken. De kennissen die je allemaal opdoet. En verder heb ik eigenlijk niet zo heel veel daarvan te melden.
Speelt de selectie van Smash momenteel nog ergens in een competitie? Nou, het is niet meer zoals vroeger, maar ze spelen nog steeds wel vrij behoorlijke competitie. Ja. Ja, nog steeds wel. Ik denk dat er nu op dit moment vijf belangrijke competitieteams zijn. En die spelen toch wel op een redelijk hoog niveau. Ja. Het belangrijkste aspect is eigenlijk wel de gezelligheid. Je gaat met elkaar een aantal dingen ga je dus uitvoeren. En ja, dat betekent ook dat je dus de kosten voor onderhoud behoorlijk kunt drukken. Kijk, als je alles moet uitbesteden, en dan is het op een gegeven moment niet meer betaalbaar voor zo'n club als Smash. Dus hoe meer dat je zelf doet, hoe beter het voor de club is. En het is nog leuk ook. Hè? Met je groep, je presteert wat. En als er dan mensen zijn van buitenaf, hè, van de bond of wat, en die komen toevallig hier. En dan zeggen ze, jee, wat ligt dat park er mooi bij. En dat is natuurlijk iets waar je trots op bent. Dat vind je leuk. Dat is mooi om te doen. Nou, de toekomst die zien wij best wel rooskleurig in. Er is een periode geweest dat wij dus behoorlijk wat in leden terug zijn gegaan. Maar inmiddels is het aantal leden is weer stijgende. En wij hebben heel veel activiteiten ondernomen om het wat gezelliger te maken. Dus er is alle redenen om dus de toekomst zonnig tegemoet te zien. Als er iemand nou eens op zoek is naar een sportclub waar die naartoe, wat zou je dan willen zeggen om ze naar het Smash te trekken? Kom gezellig eens eventjes kijken. Kom, je krijgt even een racket in de handen en je krijgt een paar ballen en je kunt het eens even uitproberen. En schroom niet, kom gewoon eens een keertje kijken. Hè? Dus je mag altijd komen. Er is altijd wel iemand om jou op te vangen, om eventjes kennis te maken met de sport. En je hoeft echt geen goede tennisser te zijn om dus lid te worden van Smash. Leren kun je altijd nog. Je bent nooit te oud om het tennis nog een keertje te leren. Maak kennis met tennis. Dat was het dan weer voor deze aflevering. We hopen dat je met veel plezier gekeken hebt. Wil je graag ook de nieuwe foto's en video's van RTV Borne zien? Volg ons dan op facebook.com/rtvborne en via de website rtvborne.nl. Wil je graag een keer meekijken met de opnames van Borne in beeld? Of wil je misschien zelf ook een keer presenteren? Neem dan contact met ons op via Facebook. Tot de volgende keer! Welkom bij Twente Breed, het programma van 1 Twente met het grote en kleine nieuws uit Twente. Een keeper met een helm, is dat de toekomst van het voetballen? Want een knal met je hoofd tegen een doelpaal, een knie of voet, kan hele vervelende gevolgen hebben. De Enschedese club Achilles is er sinds kort mee begonnen. De 8-jarige Ryan Janlouw keept dus voortaan met een helm op. Je bent de eerste keeper met een helm, wat vind je daarvan? Leuk. Van wie is het idee dat Ryan nu een beschermhelm draagt? Nou, eigenlijk komt het van mij uit. Ik heb het firma gebeld en die hebben Ryan dan nog een sponsor gekregen. En ik vind eigenlijk veiligheid voor hemzelf. En wat doet die helm voor jou? Beveiligen dat ik niet tegen de paal aanboks en dat het niet pijn doet. En wat was jouw eerste gedachte ervan?
Ja, ik las in de krant dat heel veel mensen of hoofdletsel doorkregen. Dus ik vind het wel heel goed dat Rijn zo'n helm draagt. En ik hoop ook dat het helpt en dat meer mensen dat ook gaan doen. En denk je dat andere keepers het ook gaan doen, een helm? Ik denk het wel. Waarom? Omdat het voor hen ook goed is dat ze een helm dragen. Denk je dat iedereen dat moet doen? Ja. En zijn jullie bang voor de reacties van mensen tegenover het helmpje van andere clubs? Of? Nee, ik denk dat we moeten gewoon accepteren en respecteren. Dat hij als hij het wil, moet hij het doen. Hij vindt het veilig voor hemzelf, dan moet hij het ook gewoon doen. Wat denk je dat de reacties gaan zijn van andere mensen waartegen jij een wedstrijd speelt? Ik denk dat ze dat wel, ik denk dat ze wel gaan lachen. En vind je het dan spannend om tegen hun te spelen, omdat je dan daar bang voor bent of niet? Nee. De helm is zelf op zich heel erg zacht materiaal. Dus de andere spelers hebben er geen invloed op als ze in elkaar met de hoofd in elkaar aankomen. Dus het is eigenlijk ook nog veiligheid voor die anderen ook nog als ze met elkaar in contact komen eigenlijk. En denkt u dat meerdere mensen deze keuze zouden moeten maken en waarom? Nou, ik vind eigenlijk van wel, omdat er eigenlijk veiligheid voor de kinderen is om trainingen tegen de palen aan te klappen of tegen elkaar of schop in de hoofd of val op de grond. Want in sommige velden zijn er wat harder als een kunstgrasveld. Dus ik vind eigenlijk de trend moet wel eigenlijk doorgezet worden, vind ik. En wat zeg je dan tegen andere keepers? Je moet ook zo'n helm dragen. En bij de brandweer van Opmarsum zoekt men nog nieuwe vrijwilligers om het korps te komen versterken. Kazernecoördinator Harold Schulten geeft hierover een toelichting. De brandweer van de gemeente Dinkeland zoekt al enige tijd meer vrijwilligers. Wij bezochten de brandweerkazerne in Opmarsum en vroegen aan kazernecoördinator Harold Schulten hoe hard dit nodig is en wat zo'n functie nou precies inhoudt. Ik ben kazernecoördinator namens de brandweer Twente en dan kazernecoördinator in Opmarsum. Dus Dinkeland kent alleen maar een vrijwilligersorganisatie, dus alle drie kazernes hebben een vrijwilligersbezetting waarmee de tankautosbuit uitrukt. En dan zeggen wij altijd, in een auto zit 6 man. Factor 3, dus men gaat uit van ongeveer 18 man per auto. En je moet zo rekenen dat je wel met een minuutje of 3 hier moet zijn. Je pak aandoen, want je moet ook netjes aangekleed in de vrachtwagen. En dan rij je weg en dat is een minuutje of 4 gemiddeld. Ja, iedereen kent brandweer inderdaad vanuit brand. Maar brand is wat dat betreft maar één van de onderwerpen. En je hebt gevaarlijke stoffen, wat hier in Opmarsum natuurlijk wat veel minder voorkomt. Maar daarnaast heb je ook ongevallen. Maar ook storm, schoorsteenbranden, noem het maar op. Overstroming, dat is in mindere mate. Maar wateroverlast noemen we dat dan vaak. En dat gebeurt ook. Hoe stoer moet je nou eigenlijk zijn als je de vrijwilliger zou zijn? Ja, wat is stoer? Nee, ja, je moet er wat voor voelen. Je moet er een goed gevoel bij hebben. En stoer, dat hebben we wel achter ons gelaten. Dat hele macho-cultuur hebben we eigenlijk wel achter ons gelaten. Wij zijn best wel kwetsbaar en zo stellen we ons ook op. En je moet een goed gevoel bij hebben en je moet dat willen. En dan, als je die passie en die drive hebt, dan ga je zeker goed voelen in zo'n groep. Hoe word je nou opgeleid voor dat soort taken die je allemaal moet uitrichten? Nou, iedereen die bij de brandweer komt, gaat eerst een soort van selectietraject door. Dus je wordt geselecteerd of je geschikt bent en dat is een soort van voorselectie. Daarna krijg je een opleiding aangeboden die duurt ongeveer 2 jaar, dat noemen we de manschapopleiding. Daar heb je de kerntaken brand, hulpverlening, gevaarlijke stoffen en waterongevallen. Die 4 taken duren ongeveer 2 jaar. En na 2 jaar ben je een volledig opgeleid brandweerman, brandweervrouw en kan je volwaardig mee op de uitdruk. Jullie zijn in Opmarsum bezig met een actie om meer vrijwilligers te krijgen. Hoeveel heb je er nog nodig? Nou, we hebben nu even weer afgesproken van we gaan proberen er voor het komende jaar weer 4 bij te krijgen. Dat is wel, en als dat er 5 worden, wordt er 5. Maar we willen wel heel graag 4 nieuwe vrijwilligers aan ons korps toevoegen. We krijgen er een specialisme bij. Nou, we zitten met leeftijd, allerlei oorzaken. Dus we willen graag uitbreiden met 4 weer. Nou, jullie hebben een wervingsfilmpje gemaakt. En dat gaan we nu even bekijken. We zijn in Opmarsum begonnen met een grote wervingscampagne. Daarvoor hebben we een brief gestuurd naar alle inwoners tussen de 18 en 40 jaar. De brief hebben we persoonlijk aan iedereen bezorgd. Dit hebben we met 3 voertuigen van de brandweer gedaan, zodat we herkenbaar op straat aanwezig waren. Ja, iedereen in Opmarsum was erg enthousiast. Ik heb de brief ontvangen. Ik heb altijd al getwijfeld, maar dit jaar hebben ze echt een actie georganiseerd, zodat je met meerdere personen in één keer naar zo'n opleiding zou kunnen. Dus toch met het groepsgevoel ernaartoe. Als we kijken naar volgend jaar, willen we even graag weer oppakken met Facebook. Dit jaar is eruit gebleken dat er een paar mensen zijn die dit jaar daar nog niet klaar voor waren. En die gaan we zeker ook weer aansporen. Hart voor de Sport is een rubriek van de Bornse Courant in samenwerking met RTV Borne. Samen gaan we op zoek naar onmisbare vrijwilligers en de stille krachten die werkzaam zijn in de sportverenigingen. In deze aflevering voetbalvereniging NEO. Ik ben Jos Lansink. Ik ben
sinds bijna 40 jaar betrokken bij deze club. Ik doe de laatste jaren eigenlijk vrijwilligerswerk bij deze club. Ik heb gevoetbald tot mijn 58ste bij Neo. Ik ben via mijn schoonvader bij Neo terechtgekomen. Hij was een Neoman in hart en nieren. Ja, toen ontkwam ik er niet aan, toen moest ik mee. En ja, ik vind het gewoon een mooie club. Ja, mijn naam is Gerard Swering. Ik ben sinds 1963 lid van de voetbalvereniging Neo, dus dat is ruim 54 jaar. Mijn hoofdtaak bij Neo is eigenlijk de PR, sponsoring en communicatie. En daar valt ongeveer heel veel onder. Bijvoorbeeld ook het kledingplan waar ik mee bezig ben, het binnenhalen van sponsoren, de boring bij Neo en ook nog andere activiteiten zoals het jubileumjaar ben ik straks hartstikke druk mee. En toch om gelden binnen te halen, om toch leuke dingen te kunnen doen bij Neo, zoals dat de jongens kunnen voetballen en de meisjes natuurlijk ook. Dat is een mooie tak bij Neo, surfen teams bij Neo die dames of meisjes voetbal spelen. En daar ben ik dus heel erg druk mee. Ik doe met iemand meer doe ik onderhoud aan de kleedkameraccommodatie. Elke morgen moet dat gewoon gebeuren, omdat er elke avond trainingen zijn. Ik zorg ervoor dat op de grasvelden de lijnen komen. En op donderdagmorgen zijn we hier met een onderhoudsploeg van een kleine 20 man. En dan doe ik dus onderhoud aan de, zeg maar, de mechanische delen. Schilderwerk wat gebeuren moet. En ik ben als scheidsrechter op zondagmorgen voor een van de lagere elftallen. Ja, en dan doe ik zelfs nog scheidsrechterswerk niet alleen voor Neo, maar ook voor de KNVB. Ja, dat zijn een van mijn taken. We hebben nu gerichte inkomsten en we gaan nu de voorkant, de borst, de rug en de mouwen gaan we nu verkopen. En dat loopt hartstikke goed. We hebben nu dit jaar, voor het eerst zijn we daarmee begonnen, 24 teams in nieuwe shirts kunnen kleren. Dus dat houdt ook in dat ik aardig wat ondernemers bereid heb gevonden om daaraan mee te doen. Ja, je wilt erbij horen. Het is familie. Je kent elkaar. En daarom wil je ook dat vrijwilligersgraad doen, omdat je elkaar kent en je wilt geen nee zeggen. Daar zijn we niet mee opgevoed. Wat zijn de mooie herinneringen aan Neo? Nou, vooral vorig jaar het kampioenschap. Maar ook in het verleden hebben we ook beide kanten gehad. We zijn gedegradeerd. Maar we hebben ook kampioenschappen gehad. En mooie dingen voor mij zijn onder andere, ja, mijn zoons die zijn hier ook gaan voetballen. En die voetballen nog steeds bij deze club. En ik had eigenlijk gehoopt dat ik nog een keer met hun in een elftal zou kunnen voetballen. En dat is eigenlijk niet gelukt. Dat had ik graag gewild. Ja, hoogtepunten, dat is dus ook het kampioenschap van vorig jaar. Want Neo met zo'n grote vereniging in de vierde klas ballen vind ik eigenlijk Neo onwaardig. Dus dat vorig jaar de kampioenschap heb ik intens meebeleefd. Dat vond ik hartstikke mooi. Ik vond ook de introductie in 1969 toen Neo met de mini begon. Het was een initiatief van de huidige voorzitter met nog een paar mensen meer die dus de eigen mini-afdeling hebben opgericht. Dat is een gigantische boost geweest door het ledenaantal. En dat is de basis geweest dat Neo zo groot geworden is. En de interne competitie is nu losgelaten. We hebben nu nog een kleine competitie 4-4. Maar de E'tjes en de F'tjes die spelen nu gewoon regionaal tegen andere clubs in de omgeving. En dan leren ze wel andere kleedkamers ontdekken. En dat is voor de ontwikkeling van de spelers is dat voor mijn gevoel beter. En dat werpt ook zijn vruchten af. Want de Neo C en de D die spelen nu al landelijk. En Neo B1 klopt ook aan de deur om landelijke divisie te spelen. Dat we toch straks met Neo 2, wat de voorzitter ook graag wil, in 2019 met ons jubileumjaar, een stabiele tweede klasse zijn. Is het toeval dat je bij Neo terechtgekomen bent of was dat een bewuste keuze destijds? Nou ja, goed. Op een gegeven moment zit je op school en dan dan ga je voetballen en mijn kameraad, die nog steeds mijn kameraad is, Harry Hellenbroek, zijn we samen lid geworden in 1963. Ja, en we mochten toen nog niet voetballen, want de leeftijd was 10 jaar. Dus we hebben met ons beiden 2 jaar lang op woensdagmiddag alleen maar getraind. Dat was hier vlakbij, aan de Gouden Regenstraat. En we hebben alleen maar getraind en 20 dag zijn we bij de Jacobusschool in de zaal te ballen. En dat was het eigenlijk. Neo heeft bij de KNVB voorgesteld om het server tegen server te introduceren op een half veld. Waardoor het dus toch voetballers die er al leeftijd waren, toch konden blijven voetballen. Nou, ik denk dat we dus, zoals we nu de accommodatie hebben, zitten we eigenlijk wel aan de grens. Want als we nog verder uitbreiden, dan heb je dus ook meer kader nodig. Maar ook meer velden. Dus ik denk 1400 leden is mooi. Ja, ambitie moet gewoon zijn met het. En dat is gewoon vlaggenschip, dat is het eerste, zo hoog mogelijk voetballen. En dat begint natuurlijk mee met de jeugdopleiding. En daar hebben we een weg in geslagen nu om dat ook op een niveau te brengen. Trainers. Ik denk dat we daar goed mee bezig zijn. Dus het ambitieniveau ligt gewoon om een goede tweede klasse te worden.
Ja, Neuwer is ook een vereniging die in de, ja, ook bezig is om maatschappelijk bezig te zijn met duurzaamheid. We verzamelen papier, vet en dat is belangrijk. We hebben zonnepanelen op de dingen liggen. We zijn bezig met het G-voetbal. Dat ook aardige mensen van buiten Bonn zelfs, die zijn lid van onze vereniging. Omdat het allemaal zo goed georganiseerd is. En ja goed, en met het AZC, die kunnen hier ook op een donderdag trainen. Dus daar zijn we dus maatschappelijk is Neuwer ook heel erg goed bezig. Dus dat is op zich ook wel belangrijk. Want je hebt toch wel als een grote vereniging taak voor de Bonnse bevolking om daar een steentje aan bij te dragen. Ja, Bonn is een mooie grote plaats. En ja, Neuwer aan de onderkant, het groeit nog steeds. En ja, door de Bonnse maten. En daar hebben we gewoon ambassadeurs zitten. Omdat de jonge jongens in groep 3, 4, 5 al bij Neuwer spelen. Dus de nieuwe bewoners die daar komen te wonen, die gaan automatisch ook naar Neuwer toe. We waren eerst bang dat ze naar ATC zouden gaan, maar dat valt reuze mee. Dus die voetballen bij Bonn, bij Neuwer dus in Bonn. En dat is op zich wel heel plezierig om dat te zien. Dat je toch nog steeds die groei ziet. En dat Neuwer toch nog steeds een groot aantal leden heeft. En dat toch een bepaalde functie heeft in Bonn. Bij Neuwer kun je altijd blijven, dus je kunt altijd steunen lid blijven. Er is altijd werk. Je kunt, wat Jos ook al gememoreerd heeft, de onderhoudsploeg op donderdag. Dus je kan altijd mensen gebruiken. Je moet wel door de ballotagecommissie, maar dat gaat wel lukken. Dus als je een taart binnenbrengt, dan ben je al geslaagd. Dus dat komt wel goed. Ik ben er de hele week druk mee. Ja. En ik doe het ook met passie, omdat ik het gewoon graag mag doen. Je bent in beeld als je bij Neuwer speelt. Pak eens wat vaker de fiets, dan zijn er minder auto's op de weg en het is bovendien goed voor je gezondheid. Dat zeggen 25 ondernemingen uit het midden- en kleinbedrijf tegen hun werknemers. Deze bedrijven hebben zich aangesloten bij het initiatief Twente Mobiel. En een van de organisaties die al langer meedoet met dit initiatief is Zorggroep Manna in Enschede. Nou, de pilot met e-bikes heeft heel goed uitgepakt voor Zorggroep Manna. We hebben 20 medewerkers laten meedoen aan de pilot. Het zijn medewerkers die in de thuiszorg, in de begeleiding actief zijn en dus veel op pad zijn. En 95% heeft de pilot positief geëvalueerd, dus is heel enthousiast over het gebruik van de e-bike. Het grootste voordeel was dat we mensen in beweging hebben, dat mensen gezond bezig zijn, op een gezonde manier bewegen. Dat we meewerken aan een duurzame samenleving en minder uitstoot van CO2. En dat vind ik een hele positieve. Wat ook helder is geworden, dat we niet in alle gevallen de e-bike kunnen gebruiken. Er zijn ook uitzonderingen. Bijvoorbeeld als het heel slecht weer is, als het donker is en iemand moet alleen op pad. Of je hebt een heel groot gebied wat je moet bereiken, doordat je kilometers tussen de verschillende cliënten hebt waar je naartoe moet. Ja, dan is het verstandig om af en toe een auto te gebruiken. En dat hebben we ook helder gekregen, dat we dat niet moeten uitsluiten. Dat moeten we er wel naast hebben. Maar in de meeste gevallen kunnen we heel goed met de e-bike uit de voeten. Maar het zou heel mooi zijn als de pilot van Zorggroep Manna een soort aanwakkering is voor landelijke initiatieven. En ik zou iedereen aanbevelen om hiermee aan de slag te gaan. De Herengracht in Almelo is een karakteristiek straatje waar meerdere kunstenaars een atelier hebben. Op een paar honderd meter van het centrum lijkt het alsof je in het buitengebied bent. Vier kunstenaars besloten om hun atelier open te stellen voor publiek op de komende koopzondagen, de laatste zondag van de maand. We doen het met z'n vieren, vier kunstenaars hier uit het straatje. Maar het idee is eigenlijk ontstaan na aanleiding dat ik toevalligerwijs contact had gehad met Irene ten Zeldam, onze wethouder hier in Almelo. En dat was tijdens de open atelierdagen in november, was dat afgelopen jaar. En ja, we hadden het erover dat het zo jammer is dat er zo weinig activiteit is hier in het straatje. En ook van de gemeente uit willen ze heel graag wat meer laten zien hier en de verbinding met de binnenstad. En vandaar ook dat ik contact gezocht heb met wat collega's van, goh, kunnen we dat niet met elkaar op touw gaan zetten, vandaar. Maar nou bestond er altijd zoiets als kunststappen. Klopt, ik heb daarna geïnformeerd een aantal maanden geleden en dat leek eigenlijk een beetje doodgebloed te zijn. Ik heb erover contact gehad met bijvoorbeeld Johannes Dollen, die er ook altijd aan meedeed. En die zei ook van, nou, dat
die eerste zondag van de maand loopt niet meer zo. Maar ja, ik hoor nu dat het dus toch ook daar nieuw leven in geblazen is. En ook op die laatste zondag van de maand. Dus wie weet is het leuk voor een combinatie. Wie doen er allemaal mee hier in deze straat? Dat zijn Rob Koenders, nummer 6 en 8. Elsa Snijder, helemaal achteraan, zeg maar. En daarnaast Hilly Lucassen, die zit hier net nieuw. Maar in eerste instantie wij met z'n vieren. En we hopen natuurlijk dat er meer mensen zich aansluiten. Dus daar doen we ons best voor. En ook de verbinding met de binnenstad. Het is natuurlijk een ontzettend leuk straatje hier. En er zijn diverse wandelroutes, kunstroutes, waterroutes. Ik weet allemaal niet precies hoe het heet. Maar dat is natuurlijk leuk om ook daarin opgenomen te worden. En er zijn meer initiatieven nog om ons gewoon iets meer op de kaart te zetten hier. Museum Buurtspoorweg bestaat 50 jaar en dat moet gevierd worden. Er worden in 2017 veel feestelijke extra activiteiten gepland voor bezoekers. We zijn hier vanwege het 50-jarig bestaan van de Museum Buurtspoorweg. En we staan hier dus op een plek waar het allemaal uiteindelijk voor Haaksbergen begonnen is. De Museum Buurtspoorweg is in 1967 opgericht om een prachtig museum te gaan maken. En eigenlijk een werkend museum wat de spoorwegen weergeeft zoals ze vroeger werkten, roken, klonken en met een prachtig set rijtuigen en locomotieven. De museumsbuurtspoorweg heeft, zoals u weet, de spoorlijn Haaksbergen-Boekelo in beheer en is eigenaar daarvan. En die spoorlijn is eigenlijk het laatste stukje overgebleven spoorlijn van de lijn Ruurlo-Neede-Haaksbergen-Boekelo en dan in Boekelo een splitsing naar Enschede en een splitsing naar Hengelo. Die spoorlijn was onderdeel weer van de Gelders-Overijsselse lokaalspoorwegmaatschappij, de GOLS. En die GOLS die is destijds opgericht in de jaren 80 van de 19e eeuw om voor het kolenvervoer te zorgen voor de textielindustrie die zich toen heel sterk aan het ontwikkelen was in Twente. En die spoorwegmaatschappij, de GOLS, is dus van ongelooflijk belang geweest voor die hele textielindustrie. De NBS is vandaag voor het eerst open omdat we gisteravond eigenlijk het 50-jarig jubileum hadden. En dat hebben we op kleine schaal met de medewerkers bij elkaar hier gisteravond gevierd. Er is voor de rest van dit jaar een uitgebreid programma, en dat kunt u vinden op onze website onder andere, van allerlei activiteiten die dat 50-jarig bestaan luister gaan geven. En daar moet je onder andere aan denken aan het uitnodigen van stoomlocomotieven en een diesellok uit andere delen van Nederland. En dat zijn de locomotieven die ook hier destijds in de glorietijd van de Twentse textielindustrie hier ook daadwerkelijk op deze lijn hebben gereden. Met carnaval werden in het gemeentehuis van Oldenzaal de jeugdhoogheden van Oldenzaal door burgemeester Theo Schouten ontvangen en gehuldigd. Ja, ik wou nog even zeggen, jongens en meisjes, ik vind het gewoon hartstikke goed dat jullie hier vanmiddag zijn. Want waarom vind ik dat zo belangrijk? Want het carnaval is niet alleen iets voor ouderen, maar het is ook iets voor jongeren en ook iets voor kinderen.
En daarom vind ik het zo goed dat jullie al vanaf de basisschool hiermee bezig zijn om dat geweldige carnaval in Oldenzaal ook over 15 of 20 jaar met jullie allemaal in een andere rol weer te kunnen voortzetten. Dus geweldig dat jullie op deze manier dit al doen, want jong geleerd is oud gedaan. Dit was Twente Breed voor deze week. We hopen dat je met veel plezier gekeken hebt. Bedankt voor het kijken en graag tot volgende week.